Amai zeg. Oh, dat is die hoor. Dan gaan we nog veel plezier aan beleven om er allemaal rustig door te nemen. Ja, dan moet ze zeggen een maand werk met het allemaal na te doen. Dat is wel fijn. Maar dat is zuster die schrijft naar mij toe en dat is Elisabeth Laurent. Ja. Wie is dat? Een zuster die mij een goede herinnering aan u. En ik denk dat we in de hemel veel verrassingen zullen hebben. Ziezo, dit briefje van zuster Elisabeth Laurent vertaald voor u. Maar het is ook niet op meer. Nee, dat is ook mijn cadeautje nog vergeten te geven. Nou wel, dat is een mooi cadeautje. Ja. Cadeautje van Pip. Nou. Nog een cadeautje, maar dit is al een cadeautje. Kijk eens, vandaag is de dag. Hij komt maar één keer. Morgen, dan is het vandaag niet meer. Dat is mooi gezegd. Niet zeuren, geniet van het leven, het mag. Maar doe het vandaag. Vandaag is de dag. Ja. Dat is mooi, heel mooi gezegd. Kijk toch daar. Oh. Dat is dat is mooi. Wij blijven verenigd als twee zussen met